Hallo allemaal! Wat een goede exit poll! Anja houdt haar zetel! Woehoe! Lieve mensen, dank jullie wel. Wat goed om jullie allemaal hier te zien. Na een mooie campagne waarin zo hard is gewerkt door vrijwilligers, actieve leden, kandidaten, volksvertegenwoordigers, het partijbureau. Ik zag jullie overal flyeren, filmpjes maken, mensen spreken en ze te overtuigen dat de Partij voor de Dieren in Europa en eigenlijk overal harder nodig is dan ooit. Om mensen ervan te overtuigen dat we nu moeten kiezen voor wat ons dierbaar is. En dat hebben ze gedaan! Dank jullie wel. Dank jullie wel voor jullie enorme inzet en wat een uitslag. Het is een exit poll, ik weet het, maar kijk eens even. De radicaal-rechtse coalitie, de steun voor die radicaal-rechtse coalitie, brokkelt nu al af. En lieve mensen, groene politiek doet het goed. De kiezer is gaan staan voor zijn idealen. En ik zeg, dat smaakt naar meer. Yes. En de Partij voor de Dieren blijft strijden. Zij aan zij en samen met die kiezer. Voor de dieren, voor het klimaat, voor mensenrechten, voor alles wat ons dierbaar is. Samen met een groeiende beweging die het niet pikt dat radicaal rechts alles wat ons dierbaar is op de tocht zet en kapot maakt. Wij vechten terug. Want wat zijn we hard nodig? Er vindt een genocide plaats in Gaza en onze regering kijkt weg. Er is een klimaatcrisis aan de gang en onze regering kijkt weg. Miljoenen dieren lijden dagelijks in de bio-industrie en onze regering en de nieuwe radicaal-rechtse coalitie kijkt weg. Wij laten het daar niet bij zitten. De Partij voor de Dieren is nodig. En we zullen altijd, altijd opkomen voor het meest kwetsbare. In Nederland en in Europa. Met Anja aan het roer. Want dat doet ze al 10 jaar. Onze lijsttrekker en Europarlementariër Anja Hazekamp en haar team uiteraard hebben al 10 jaar lang zo hard gestreden in Brussel tegen de agrolobby, tegen de giflobby, tegen die afschuwelijke diertransporten, tegen landbouwgif en voor een leefbare aarde. Al 10 jaar lang zorgt Anja samen met haar team dat het unieke en strijdvaardige geluid van de Partij voor de Dieren in heel Europa doorklinkt. Anja, je krijgt zometeen applaus op het podium, maar ik wil het nu alvast zeggen uit de grond van mijn hart. Dank je wel voor je dagelijkse strijd voor de dieren, voor de natuur, voor alles wat zo makkelijk ondersneeuwt in Europa. Jij vecht terug en ik ben daar heel erg dankbaar voor en super trots op. Applaus voor Anja! Geweldig en verdiend. Lieve mensen, de vluchtelingenopvangcrisis los je niet op met feitenvrije politiek. De natuurcrisis verdwijnt niet als je maar lang genoeg wegkijkt. De echte problemen in Nederland en Europa worden niet opgelost door politici die bevolkingsgroepen tegen elkaar opzetten en tegen elkaar uitspelen. Of door politici die boeren gevangen houden in een onhoudbaar systeem. De Partij voor de Dieren staat voor alles wat ons dierbaar is. Schoon water, schone lucht, gezond plantaardig voedsel, een leefbare aarde en het bevrijden van dieren uit die verschrikkelijke vee-industrie. We geven niet op, nu niet, nooit niet, tot alle dieren vrij zijn en de wereld leefbaar is voor iedereen. Dank jullie wel voor je aanhoudende steun. Ik zei het al, dit smaakt naar meer. De Partij voor de Dieren
en de natuur knokken terug. Dank jullie wel. Anja. Nog een heel groot applaus voor Anja. Geweldig gedaan. Wil je nog iets zeggen? Nou ja, ik wil alleen maar zeggen, Brussel, je bent nog niet van ons af. Muziek mensen, we hebben wat te vieren. Woehoe!